Hey, ik ben Tim, ik ben nu nog 17 jaar, maar aankomende verkiezingen mag ik voor het eerst gaan stemmen. Op wie weet ik nog niet precies en daarom ga ik daar achter komen, hier in Den Haag. Hey, vandaag hebben wij een afspraak met Lodewijk Asscher van de PvdA. Lodewijk Asscher is lijsttrekker van de PvdA. De PvdA heeft op dit moment 35 zetels in de Tweede Kamer. Hallo, aangenomen. Ik ben Tim. Ik ben Lodewijk. Allereerst mag u zich uzelf voorstellen aan de hand van 3 kenmerken. Ik hou ervan om een beetje te lachen. Dus humor, hoort bij mij. Enthousiasme. Zorg dat je met een groep mensen iets moois kunt bereiken. Ja. En sociaal, niet alleen voor jezelf. Kijk, mensen zijn nog niet echt enthousiast over de huidige gang van zaken. Vertel, hoe zit dat precies? Nou, er komen verkiezingen aan. Jij mag voor het eerst meedoen. Ja, klopt. Maar heel veel mensen weten nog niet wat ze gaan stemmen. Of denken zelfs dat ze thuis blijven. Ja. Nou, dat is doodzonde. Ja, volgens mij zijn niet zo heel veel landen in de wereld die zo vrij zijn als Nederland. Het is natuurlijk fantastisch dat je mag stemmen. En dat jouw stem even zwaar telt als die van ieder ander. En waarom is het dan juist zo interessant om op een partij als PvdA te stemmen? Omdat ik denk, als je nou naar Nederland kijkt, is het een heel mooi land. En hebben we het heel goed. Maar er zijn ook wel dingen niet goed. Ja. Je ziet dat kansen niet eerlijk verdeeld zijn. Dat jongeren die bij de ene school zijn, makkelijker een baan of een stage krijgen dan bij de ander. En je ziet dat we soms een beetje agressief met elkaar omgaan. Ja. Ik denk dat in Nederland eigenlijk veel mooier is als je zorgt dat we het wat socialer maken. En dat we met respect met elkaar omgaan. Nou, dat is precies waar de PvdA voor staat. Oké, en hoe wilt u dat concreet gaan aanpakken? Concreet? Zorgen dat we eerlijk delen. Ja. Niet alleen maar de mensen die mazzel hebben dat ze de goede baan hebben. Ja. Zorgen dat we de scholen verbeteren. Zodat je eigenlijk van elke school, als je daar vandaan komt, mooie kans hebt op een stage. Ja, dezelfde basis eigenlijk. Dezelfde, alles gelijk wordt getrokken. Ja, als jij talent hebt voor het een, dan moet je net zoveel kans krijgen als een ander. Ja. En daar ontbreekt het nu nog te vaak. Dat vind ik niet eerlijk. Dat vind ik zonde ook. De PvdA is op dit moment niet echt een hele populaire partij onder jongeren. Hoe wilt u dat gaan veranderen komende verkiezingen? Het belangrijkste is denk ik om vanuit jongeren zelf te denken. Er wordt heel negatief over jongeren gedaan. Dat gebeurt altijd. Er wordt een beetje gedaan alsof jongeren alleen met de telefoon bezig zijn en met zichzelf. Want hoe denkt u over de jeugd van tegenwoordig? Ik denk juist dat jongeren heel idealistisch zijn. Dat het ze wel heel veel uitmaakt hoe het gaat met de planeet. Dat het ze wel heel veel uitmaakt of we veilig zijn. Dat ze wel heel veel uitmaakt hoe we met elkaar omgaan. Ja, perfect. Dus ik vind dat idealisme, ik vind dat we jongeren niet moeten behandelen als kinderen, maar als jonge volwassenen. En dat betekent dat je met je stem iets voor jezelf kan doen, proberen, of je kan er iets mee doen voor de toekomst van het hele land. Een goede rotti op zijn tijd is misschien niet het meest gezonde eten. Ik vind het wel heel erg lekker. Iedereen die wij interviewen vult ons speciale Kidsweek vriendenboekje in. Aan het einde van onze interviews hebben wij dus een boekje vol met lijsttrekkers. Benieuwd wat erin wordt geschreven? Dat lees je in de Kidsweek van deze week. Ja, meneer Asscher, dank u wel. En ik zou zeggen tot ziens. Tim, jij heel erg veel succes. Bedankt voor het goede gesprek. Komt goed, helemaal succes. Goed. Dit was hem dan. Volgende week ben ik er weer. Wil je hem niet missen? Abonneer je dan op ons YouTube-kanaal.